Het is nog steeds onrustig in de Goffert. Na de teleurstellende 3-0 nederlaag van NEC uit tegen FC Twente stonden boze supporters de spelersbus op te wachten. Dinsdagmorgen was er een overleg tussen algemeen directeur Bart van Inge met de trainer en enkele spelers. Tijdens dat overleg stond het vertrouwen in trainer Peter Hyballa op de agenda. Hyballa ligt onder vuur nu degradatie steeds meer in zicht komt. Volgens insiders zijn de investeerders verdeeld over de komst van Hyballa bij de club. Ook een sterke man naast de Duitser is nog steeds gewenst. Hyballa werkte na het overleg een uur later dan aangekondigd zelf de training af. Voorlopig is zijn positie dus nog veilig. Er was genoeg te doen in en rondom Nijmegen tijdens het paasweekend. Duikers van duikteam De Kaaiman hielden maandag een paasontbijt onder water. Dat gebeurde in de Berendonk in Wijchen. Op de bodem van de recreatieplas staat op 18 meter diepte een onderwaterhuis. Het ontbijt werd er via een waterdichte ton naar binnen gebracht. Ook werd dit weekend voor de eerste keer het bierfestival Hop in het Slot georganiseerd. Dit tweedaags festival werd gehouden in het slot Donnendaal in Ewijk. Bezoekers konden genieten van ruim 120 speciaal bieren afkomstig van meer dan 30 brouwerijen. Een biersommelier vertelde tijdens het vijfganger bierspijsdiner welke biertjes er het beste bij gedronken konden worden. In Ubbergen is een waterleiding gesprongen op de hoek van de Rijksstraatweg en de Ubbergshollenweg. Dat zorgde afgelopen maandag voor flink wat problemen. De weg is momenteel dan ook afgesloten. Waterbedrijf Vitens is bezig met de herstelwerkzaamheden. De gemeente hoopt dat de weg vrijdag weer open kan. Deelkring Lent heeft een nieuwe plek gevonden. In de kas van Bert Disveld aan de Dijkstraat 1 in Lent mogen ze hun spullen uitstallen. Deelkring Lent organiseert een soort weggeefwinkel. Bezoekers van de kast kunnen elke zaterdag tussen 12 en 3 uur gratis meenemen wat ze nodig hebben. Ze kunnen in de kas ook spullen die ze zelf willen delen achterlaten. Deelkring Lent ging 3 jaar geleden van start in een leegstaande kas aan de Vossenpelsenstraat in Lent. Vorig jaar moesten ze daaruit en nu hebben ze een nieuwe locatie en kunnen een doorstart maken. Deelkring Lent is sinds kort onderdeel van stichting Het Kan. Het doel is meer deelkringen te beginnen in de regio om net als in Lent de deeleconomie te stimuleren. Statushouders die een woning toegewezen krijgen in Nijmegen kopen vooral in Hengsdal of Hater terecht. De wens is om deze mensen te spreiden over de stad, maar in de praktijk blijkt dat de beschikbaarheid van woningen in de lagere sociale huurklasse dit niet toelaat. In Lent, dat op de derde plaats staat wat betreft het huisvesten van statushouders, worden geschikte woningen gebouwd. Elders in de stad loopt men echter tegen de problemen aan dat er in bepaalde wijken weinig sociale huurwoningen zijn. Maar ook dat mensen die qua inkomen uit hun huurwoning zijn gegroeid, toch de woning niet willen verlaten. De gemeente heeft met woningcorporaties afgesproken dat deze zich maximaal inspannen voor een evenwichtige spreiding. Maar geeft aan dat de huidige spreiding voor dit moment het hoogst haalbare is. Ja,